was een zware crisis voor de EU. Miljoenen migranten die vanuit Griekenland via de Balkan doorreisden naar West-Europa, naar Duitsland en ook naar Nederland. De Europese Commissie wil meer migranten rechtstreeks en legaal naar Europa halen. De paniek was groot een jaar geleden. Door de enorme toename van het aantal asielzoekers zaten opvangcentra vol. Minstens 50.000 mensen kunnen de komende 2 jaar naar Europese landen die bereid zijn ze op te nemen. De risico's die de vluchtelingen nemen zijn enorm. Met kleine bootjes gaan ze de zee op. En dit jaar verwacht Duitsland een recordaantal van 800.000 asielzoekers. Het land toont twee gezichten. Je hebt de mensen die met open armen de vluchtelingen opvangen. En je hebt de mensen die dat met de gestrekte rechterarm tegenhouden. Als er in de verte opeens een rubberboot vol vluchtelingen richting het strand drijft. Immigratie is een van de allergrootste problemen van onze tijd. Mm-hmm. En het wordt niet aangepakt. Migrantische crisis, trend naar de grootste crisis in Europa post de Tweede Wereldoorlog. Duitsland is een opnamebereites land, maar vluchtelingen kunnen in alle lidstaten der Europese Unie zo opgenomen worden. Miljoenen migranten. Asielzoekers. Asielzoekers. Rubberboot vol vluchtelingen. De vluchtelingen. Vluchtelingen. Asielzoekers. Vluchtelingen. Migranten. Asielzoekers. De asielzoekers. Het asielzoekers. Miljoenen migranten. De vluchtelingen. Die vluchtelingen. Immigratie is een van de allergrootste problemen van onze tijd. Mm-hmm. En het wordt niet aangepakt. Weet je ook waarom je weg bent uit Irak? Ja. En waarom ben je weggegaan? Want mijn mama wou hier komen, want daar was heel veel oorlog.